Hallo allemaal, daar zijn we weer. We zijn gisteren helemaal van Cairns naar Townsville gereden. Dat was een rit van iets meer dan 4 uur. Ja, ongeveer een 350 kilometer denk ik. Zoiets. Ja, zoiets ja. Ja, dat was toch wel een redelijke rit hè? Ja. Maar we zijn nu dus in Townsville. En Townsville is de toegangspoort naar het eiland Magnetic Island. Ja, en daar gaan we vandaag naartoe. We zijn nu bij de ferry en het duurt ongeveer 45 minuutjes en dan zijn we op het eiland. Ja, en op het eiland is ook echt ontzettend veel te doen en te bezichtigen. Dus dat zien jullie in deze video. Ja. Dit is een goed voorbeeld van let even op waar je je auto parkeert. Onder de boom. Zo voel jij je ook wel eens, hè? Ja, dit is niet normaal. Oh. We zijn er. En we hebben meteen een scootertje gehuurd, zodat we lekker snel over het eiland kunnen. Ja. Ja, een Magnetic Island is dus ooit ontdekt door ontdekkingsreiziger Captain Cook. En de naam Magnetic Island heeft het gekregen omdat zijn kompas op een magische manier constant naar dat eiland bleef wijzen. Dus vandaar Magnetic Island. Ja. Oh ja, en de lokale mensen noemen het ook wel Maggie. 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 Klinkt schattig, hè? Ja. Trouwens, de scooterhuur hier valt best wel mee. $65 voor een dual set, dat is wat wij nu hebben. Ja. En $45 per dag voor een enkele. Ja, dus dat is wel te doen, hè? Jazeker. Zullen we maar eens gaan rijden? Ja. Ja. Hier zouden ze moeten zitten, hè? Ja, hierin? Ja. Nou, dat ziet er beter uit zonder helm, hè? Ja. Ja, we zijn op onze eerste stop. Ja, ik ben echt benieuwd of we ze gaan vinden, want we gaan namelijk op zoek naar wilde walibi's. Ja, Dat hebben we nog. rockwalibi's. Rock, ja. Die Ja. leven denk ik gewoon in de rotsen. Ja, precies. En het zou nou bijna bedtijd zijn. Ja, dus we moeten snel zijn. Ja. En volgens mij kun je ze ook voeren. En want Alleen hoe niet. laat is het? Het is nu pas 11 uur 's morgens. En waar gaan ze dan nu slapen? Nou, we moeten nog even wachten. Ja. Wow, dit is wel vet hoor. Kijk hoe die steen ligt. Nee, die moet je niet op je kop krijgen. Oh. See this will be on the floor? Oh no. Oh, he's probably gone now. There's not many here. Oh, wat is er dan hier? Ja, het schijnt dus dat er hier zojuist al eentje zat. Maar dat hij zich weer verstopt heeft of zo. Of hij is al gaan slapen. En het schijnt dat ze dus precies dezelfde kleur hebben dan de rotsen. Dus je ziet ze bijna niet. Het is wel mooi hier trouwens. Ook als je hier omdraait met die steen daarboven. Kijk eens af. Ja, cool. Oké, we gaan even op zoek. Ik denk dat ik eentje zie liggen, maar dat weet ik niet zeker. Ik moet hier een grot naar binnen. Zoals je ziet. Hele dikke steen trouwens. Oké, ik denk dat ik een staartje zie. Koek koek. Oké, loos alarm. Het was een tak. Ik zag een tak. Nou. Heftig pad, hè? Dit is een heftig pad, ja. Dat is een opgave. Oké. Even voorzichtig. Oh. Oké. Oh ja, ja. Die route had ik ook kunnen nemen, ja. Maar joh, ik zie hier wel al een keutel liggen. Proef eens of die vers is. Ja, zeker. Oké, ja, we zijn bij het einde. Dat was een kort pad, maar Ik denk dat ze allemaal slapen. ja, ik denk het ook. Ja, om hier bovenop te gaan klimmen zie ik ook niet zo zitten. Als je er Nee. naar onder valt, dan is het einde oefening. Ja, misschien dat we op de terugweg nog wat tegenkomen. Ja, misschien hebben we geluk. Wel mooi trouwens, hè? Daar is Townsville, denk ik. Ja, we zijn alweer terug bij het einde. We hebben nog altijd
Geen walibi gevonden. Dat is wel jammer, hè? Ja, alleen heel veel poep. Heel veel poep, ja. Ja. Misschien als we op het einde van de dag, voordat we de ferry weer terugnemen, dat we nog even snel terugkomen. Ja, misschien zijn ze dan weer wakker. Ja. Ik weet niet hoe lang ze slapen. Maar... Geen idee. Hij gaat net weg, we hebben er eentje gezien. Hij zat net hier zo. En toen sprong hij net weg. Ja, wij hebben hem gezien, maar niet op camera. Dat is toch die plek wat die vrouw zei? Ja, dan zat hij hier nog. Ik ga jullie wat meer de grot in duwen, misschien dat we hem dan toch op beeld krijgen. Maar op deze hoek kan ik hem zelf niet zien. Zien jullie iets? Even goed ronddraaien. Zo te zien hebben ze hem gevonden. Ja, dit is Willem. Tussen het spleetje door kun je hem zien. Daar is hij. Zitten. En nu zitten er ineens 2. Wat een leuke, hè? Ja. Ze zijn echt maar zo groot, denk ik. Heel pluizig, ja. Ja. Mini-handjes zo. En dat is echt een modelletje daar, hè? Ja. Dat is echt precies goed zo in display. Ja. Ja, leuk. Nou, top. Hebben we ze toch nog gezien? Ja, we hadden ze natuurlijk al gezien. Maar ik vind het altijd toch wel iets magisch hebben als je ze dan echt in het wild ziet, hè? We hebben op het laatste moment toch nog 2 gezien, hè? Ja, echt leuk. Gelukkig. Erg schattige diertjes, hè? Ja. Ja. Oké, we gaan nu een stukje verder rijden, de berg op. Ja. Dan gaan we naar het volgende punt. Hopen dat we omhoog komen. Kom op, kom op. Ja, bijna achteruit. Ja. Hoe ga je nog? 15. Oh, netjes. Een flinke berg, hè? Ja, lang hè? Ja. Ja, dat is ook goed opletten. Misschien dat we dadelijk in de bomen ook wel koala's kunnen zien. Maar dan in het wild, hè? Ik vind koala's zo leuk. Ja. Zouden ze in het wild ook zo lief zijn? Ja, weet ik niet. Geen idee. We moeten in ieder geval niet gaan knuffelen. We gaan beginnen aan de Fords Walking Track. Ongeveer 1,5 uur, hè? Ja, 4 kilometer, hè? Ja, en tijdens deze wandeltocht kunnen we dus koalas spotten, want die moeten hier dus zitten. Ja, we moeten naar boven kijken. Ja, dat denk ik ook. Oh, mooi, hè? Ja, dat is een mooie baai, hè? Daar ligt er een te slapen in de Ja, boom. dat is hij. Oh, nog echt kort bij, hè? Ja, precies naast het pad. Ja, zo lekker zit op dat dun takje. Ja, best knap dat dat takje hem houdt, hè? Ja. Ja, hebben we toch al eentje gezien, hè? Ja, echt superleuk. Weer iets van het lijstje kunnen afvinken. Ja. Koala spotten. Ik vind ze zo schattig. Ja. Maar je zag dus, hij zat in de eucalyptusboom. Ja. En die zie je eigenlijk overal staan, hè? Want dat eten ze, hè? Ja. Eucalyptus. Ja, klopt. Het is wel makkelijk om hem dan te vinden, hè? Ja, gewoon Ja. die boom zoeken. En in principe ook zag je dat hij zich heel stevig vasthield aan de boom. En dus
ook nog wel een reden waarom dat ze dat doen. Niet alleen zodat ze goed stevig zitten, maar ook om hun lichaam helemaal af te koelen. Ah. Ja, zo stevig als ze de boom knuffelen, zeg maar, des te meer dat hun lichaam afkoelt. Oké, dus als wij het warm hebben, gaan we ook bomen knuffelen. Ja. Ik vond het wel knap hoe die op dat mini takje kon zitten. Ja, heel bizar hè? Ja, dat dat niet afbreekt. Ja. Misschien zien we er nog wel een paar. Ja, dat zou wel leuk zijn. Ja, en sowieso jongens, als je ooit de kans hebt om een bepaald dier in het wild te spotten, zou ik dat sowieso doen. In plaats van om naar een dierentuin te gaan, waar je 100% zeker weet, oh ik ga het dier vinden. Maar om door het wild te gaan, misschien met een safari of zoals nu met een hike, om ze dan zelf te spotten, terwijl je weet je hebt niet 100% de kans om ze te vinden, ja, dat is veel leuker en veel spannender. Toch? Ja, ja, sowieso. Ja. Het is sowieso heel mooi om ze in het wild te zien. Ja, en niet gevangen uiteraard. Dus dit is echt een dikke aanrader. En trouwens, nog een reden waarom dat we hier zijn. Voor de ruïnes en de forts uit de Tweede Wereldoorlog. Hier zie je een paar van die dingen al liggen. En als we hier de trap omhoog gaan, dan zouden ze daar, als het goed is, moeten liggen. Oké. Even sprinten. Hier zien we al een eerste stukje van een fort. Even kijken, wat staat hier? Powderkeg. Ik denk dat dit een munitieopslag was of zo. Kunnen we eens binnen kijken. Dat is wel iets beter hè. Aha. Ja, en vooral een duister hok. Ja. En hier zo. Precies hetzelfde hè. Ik zie nergens iets van ijzer of zo. Waar ze dingen deden ophangen. Dus ja, ik weet het niet. Ik denk dat het iets voor een opslag was. Blijft gek hè, hoe die rotsen zo op elkaar liggen. Zelfs als ze op elkaar gestapeld zijn. Ja. Dat is echt goed. Ja. We zijn bij een ander stuk gekomen. Dit noemen ze de Range Finder. Kijk eens. Wat een uitzicht. Ik bedoel, als je dan toch in tijden van oorlog zit, ja, dan kun je toch beter hier zitten, of niet? Dat zeker weten. Zo hé. Nou, we zijn hier bij de Upper Gun Placement. Dus hier heeft het kanon gestaan. Ik denk dat dit ook het hoogste punt is eigenlijk van deze hele berg. Daar ligt nog een bunker. Ik denk dat daar ook een soort van opslag was. Oh, je vliegende veel libellen. Ja, zie je ze. Oh, misschien wel 100. Welke ligt los? Zo hé. Wow. Sick hè? Wow. Daaronder lag die rangefinder, dus ik denk dat ze vanaf daar keken. Hebben we 4 meter geschoten. Zo, dan gaan we hier nog eens even naar binnen kijken. Waarschijnlijk is het hetzelfde als toen net. Oh, hier is wel wat meer licht. Ah ja. En hier kijk je dan uit. Naar de gun. Het lijkt wel een gevangenis hier. Ja. Nou, hier ook nog eentje. Zo, kijken of we er tussenin passen. Nog net. Ja, dat gaat goed hè. Ja, toen net zei ik dat we eigenlijk op het hoogste stukje zaten, maar dat klopt niet helemaal. Dit is hier het hoogste stukje, de commandopost. Kijk eens, gebouwd op een rots. Hier kunnen we naar boven. Ja, gaan we even doen toch? We gaan een steil trapje. Ik denk dat het uitzicht hier nog mooier is over het hele eiland. Er staat een bordje bij de trap. Let op, als je valt kun je gewond raken of doodgaan. Oh. Top? Wow, kijk. Dit is al een beter uitzicht. Daarachter zie je ook nog een stuk strand. Oh, dat is de andere kant van het eiland. Ja. Want daar zie je ook de zee. Ja. En hier, dit is dus de commandopost. Kijk.
Super vet. Wat doen ze hier dan? De uitkijk. Op de uitkijk staan. Onder andere. En als iemand komt het kanon afvuren. Ja. Ik denk dat ze vanaf hier ook de leiding nemen. Ja, hier kun je wel helemaal rondkijken. Alleen daar kun je niet kijken. Ja. Ja, wel cool hè? Ja. Laten we hierboven eens kijken. Ah, oké, is gewoon nog een stukje waar je kunt kijken. Nog hoger. Top. Zo, gaan we naar onder. Ja. Oké. Zo, dat is een gek hè? Hop, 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 hop. Hier zitten sowieso echt gekke beesten. Ja. Maar dat beest wat je net zag, wat was dat? Ja, toen moesten we echt even rennen. Dat was een Dat was een wesp. megawesp. Ja, keer 5. Het is over die gekke beesten in Australië, dat klopt wel echt. Ik ben benieuwd of we nog zo'n dikke spin gaan zien. Ja, of een slang hè. Of een slang, ja. Oh, dit is wel even wat anders. Een eng trappetje. Ja. Nou, we gaan weer omlaag. Een paar kilometer. En dan hebben we weer genoeg gewandeld voor vandaag hè. Dan wordt het tijd voor bier. Tijd voor bier. Oeh. Dat klinkt goed. Het is wel echt een mooie wandelroute. Zo tussen die rotsen in. Ja. Het is alleen moeilijk om naar boven te blijven kijken voor koala. Ja. Opletten waar je loopt. Ik geloof dat ze hier wel ook heel veel, vroeger heel veel dynamiet hebben gebruikt voor fatsoenlijke paden te kunnen maken. Oh. Oké, dat was even paniek. Oh, die sprong ineens voor mijn voeten. Een dikke springkaan. Kijk eens. Zien jullie hem? Waarschijnlijk springt hij dadelijk weg. Ho, ho, ho. Het is net een takje, het is goed gecamoufleerd. Ja, daarom. Hij sprong ineens voor mijn voeten. Kom maar, dadelijk eet hij je op. Ja. Moet gewoon snel zijn. Hoppa. Dat is ook allemaal aan, hè? Oh, nog eentje. Hij is net wakker. Even een krabbe. Ja. Leuk We hè? hebben nog eentje gezien. Ja. En 2 walibi's en 2 koala's nu. Ja. Doei koala! Ja, we hebben dus nog maar een half uur voordat we de scooter alweer moeten terugbrengen. Dus het biertje, dat wordt hem niet. Maar dan gaan we Even naar de wc. even naar de wc, even langs het strand rijden en dan moeten we terug. Ja. Hey. Dat is net een Barbie-autootje. Mooi hier hè? Ja, we staan nu op Horseshoe Bay. En dat zie je ook wel hier aan de kustlijn. Die loopt helemaal in zo'n hoefijzervorm. En hier langs de kant zijn dus allemaal restauranten, een leuke boulevard. Je kunt er ook kanoën. Dus ja, het was wel leuk geweest om hier even een biertje te drinken, maar we hebben geen tijd. Gaan we terug? Ja, we moeten hè. Dat is wel echt jammer. Ja, we hadden één boot later moeten pakken eigenlijk hè? Ja, die van 4 uur hè. Ja, maar ja. Maar goed, we moeten dadelijk nog door gaan rijden, een paar uurtjes naar de volgende bestemming. Dat is voor de volgende video. Maar dat moet wel nog vandaag ook nog gebeuren, dus... Ja. Nou, laten we maar gaan dan hè. Yep. We zitten weer in de auto. Ja. Onderweg naar de volgende bestemming. Magnetic Island was wel echt leuk hè? Ja, we hebben toch wel iets van de bucketlist af mogen strepen. Ja. De walibi's en de koala's In het wild. in het wild gezien. Ja. Ja. En Super vet. Gewoon heel makkelijk in 1 dag gewoon te doen en alles te zien. En, Klopt. ja, dus top. Ja, het was misschien wel leuk geweest als we nog een uurtje aan het strand hadden daar. Ja. Het zag er ook echt super chill uit. Ja. Maar we gaan nog heel veel stranden zien deze aankomende dagen. Ja. En eilanden. Ja, vanmorgen hebben we ook weer een leuke planning. Hopen dat het lukt. En als dat lukt, dan zien we dat in de volgende video. Ja. Dankjewel voor het kijken.
Vergeet niet te liken. En te abonneren. En tot de volgende. Doei! Wat ik trouwens wel een beetje jammer vind, is dat ze geen foto... Oh, daar is een foto's van vroeger. Papa, dat hoeft niet.